keizerlijpen. Zeus, Poseidon, Tutankhamon, Anubis, Achilles, Apollo en Athena zijn allemaal weg. Allemaal naar onze verzamelaar gestuurd. Heel goed. Dan kunnen we nu beginnen met... Wat was dat? Nee, dat was de energiebron van ons rijk. De voorspelling komt nu uit. Haal Kruppi! Lang leven de goeie keizer! Nou, hallo Herman. Ik wou wat nieuwe gloeibessen halen. De oude van gisteren, die waren een beetje over de datum. Kan gebeuren. Maar ik moet nieuwe hebben, nu meteen. Ik ben hartstikke verslaafd geraakt aan die dingen. Nou, kom dan op. Nou ja, ze zijn niet heel goed voor je, maar... Nou ja, als je echt verslaafd bent, dan moet je ze hebben, hè. Ja, zo gaat het leven. Als je... Oh, wie is dat? Het is zover. De keizer heeft u nodig, generaal Kruppi. Voor wat dan? De voorspelling komt nu eindelijk uit. Echt? Dat vind ik echt heel cool. Nou, daar gaan we dan. We gaan het heilige reliek stelen, waar de keizer al zijn hele leven naar verlangt. Boom! De overname gaat beginnen. Nou man, je bent je gloeibessen vergeten. Oké, dit is het plan, man. Wat is het plan dan? Dat ga ik je nou uitleggen. Ja, maar ik wil het plan weten. Dat ga ik je nou uitleggen. Vertel dan! Gauwshirtje, echt waar. Oké, dit is het plan. Wat? De keizer van de aliens heeft een heel krachtig wapen. Daarmee kan hij alle gouden opzuigen die hij wil. En dan, nou ja, heeft hij alle gouden krachtje. Dus, maar één ding kan hem vernietigen. Nou, eigenlijk niks kan hem vernietigen. Maar één ding wel? Nee, toch niet. Oké, we moeten hem naar de hel sturen. We hebben Kerberus nodig. De driekoppige hond. Wat? Nou... Daar gaan we dan, Kruppi. Wij gaan naar de hemel. Maar daar mogen alleen maar goden komen. Dat kan wel zo wezen. Maar denk je dat mij dat wat boeit? Nee, dat denk ik inderdaad niet, nee. Nou, daar gaan we. Ja, daar gaan we! Maar, hoe komen we daar? Via de troon van Zeus. Oké. Gekke Leo, wat doe jij nou hier dan? Voor de zoveelste keer
Ik ben niet gek. Ik ben een statist. Dat is heel wat anders. Haha, je kroon staat scheef. Luister eens, ik voel me niet zo prettig dat jij doet alsof ik een klein kind ben. Dus nu ga je eraan. Doei!